Het is dinsdag 22 april, de dag dat. Zelfs baby's meer onlichaamsbeweging dwamatten. En de seizoenkaarten bij Cambuur nou al uitverkocht binnen. En in Wient leuk je al die evenementen in zo'n binnenstad, maar waar betellen het eens? Goeien en welkom bij weer een nieuwe weekend in de oren naar de Special Olympics die het in juni in Friesland gehouden worden. Volgen wij verschillende sporters en Joet binnen we bij voetballer Jeffrey van Uffelen en zijn coach Foppe de Haan. Goedemorgen. Goedemorgen, Foppe. Dan mag je het werk onderbreken, jongen. Ja. Dan maak je geld ophellen, hè? Ja, ik moet wel even afmaken. Afmaken? Ja, we moeten wel even klaar, hè? Oh, dan zal ik je even helpen dan. Ja, is goed. Een curieus zeilskip reiziger sneun troch Friesland. Oud-minister Pieter van Seemius sleept de familie, vrienden en kunde deel bij een aantal legendarische plakken uit de Friese historie. Verleden weekend kwam zijn boek Het Koningsvaandel uit. En daarin omschreeuwt hij de vrijheidsstrijd van de Friezen troch de eeuwen heen. Albert Jensma die trof het zeilskip in Keemswerd, het betterplak van de legendarische Grutte Pier. Dan gaan we even kort daar doorheen lopen, niet te lang, maar even er doorheen lopen. En dan gaan we weer in die bus en dan gaan we de andere kant op naar Grutte Pier. En dan van daaruit gaan we naar Museum Martena in Franeker. Ik zit hier in het bestuur van Tresor en ik kom hier graag. En we hebben dus, ik kom ook veel op de plaats waar origineel mijn familie vandaan komt. Dat is Hitsum, net onder Franeker. Een dorp van 250 inwoners, daar organiseren we, ik zeg we, maar ik mag dan meedoen, want zij organiseren, doen ze perfect, het kaatstoernooi, de Old Meijerspartij. Dat is de grote wedstrijd voor de meisjes van 14 tot en met 16. En die is eigenlijk voortgekomen uit de familiereunie die wij daar hadden, want onze oudste wortels liggen daar. Daar eindigt het boek ook, in Hitsum. Wat voor steen is van de toren zelf is ook al een ankersteen. Ja hoor. Het is koning Friso. 340 voor Christus kwam hij naar Friesland toe. Dan had hij in het leger van Alexander de Grote gediend. Je moet het geloven, hè? Je moet het geloven. Het is een heel bijzonder verhaal. Dan kwam hij hier en hij had bij zich had hij een ijzeren kroon, die staat daar, en een rood vaandel. Die ijzeren kroon is later gestolen door de Vikingen, de Noormannen. En dat vaandel heeft hij overgedragen toen hij de eindslag nader aan zijn volk. Op het Rode Klif heeft hij zijn volk bij elkaar geroepen en gezegd: dit vaandel is het symbool van de vrijheid. Dat moeten jullie goed bewaren. En dat vaandel is dus een beetje zoeken. En dat het boek vertelt erover de speurtocht. Kunnen we dat vaandel, dat koningsvaandel van Friesland, kunnen we dat terugvinden? En in de Friese geschiedenis vind je dus steeds weer verhalen dat mensen dat vaandel, dat dragen ze. Op belangrijke momenten komt dat vaandel. Als de Friesen in nood zitten, komt dat vaandel. En dat is niet alleen omdat er een vijand aankomt, dus die vorm van vrijheid, maar ook als de overstromingen, weet ik wat. Het vaandel, dat is het symbool van vrijheid. In zekere zin geluk van die Friezen. We zaten zo dicht onder de grond of zo? Nee, ja, precies. Maar de hele kerkvloer die lag vol met prachtige mooie grafzerken. Ja. En dan op een gegeven moment, dat werkte en het deed wat. Ja. En dan kwam die lucht omhoog. Maar daar komt het woord de rijke stinkertje. Ja, daar wil ik niks van horen. Nee, dacht ik Maar Sorry. Dit verhaal is in zekere zin natuurlijk toch een ode aan Friesland. Daar moet je simpel in zijn. Fantastisch mooi en fantastisch mooie geschiedenis ook. Het is ook een ode aan mijn paak en mijn vader met hun prachtige verhalenvertellerij. En die mij meenamen en dat konden vertellen. Waar kwam je paken mooi? Mijn paak die kwam uit Minnescha. Die woonde hier, had een zaak op de Nieuwe Buur hier in Leeuwarden. Dus maar dat is lang geleden. Maar mijn paak die heeft toen hij 89 was, hebben we nog eens een keer tot 1:30 s'avonds zitten praten over zijn dingen wat hij met die terpen had, met die kleine dorpen. Daar deed hij onderzoek in. Die wist daar alles van. Geschiedkundig onderzoek. Had 4 jaar lagere school. Hè. Dan zit je wel een beetje knap te kijken hoor, als je dat ziet. Stop maar een beetje mensen, want hier is een mist ingereden. En dat moeten we niet te ver in, denk ik. Dan moet ik dat apparaat nog hebben, want dit is een belangwekkend punt natuurlijk. Niet te ver in het land, hè, want dat is geïnjecteerd. Zit hij aan? Oké, mensen, historisch punt. 600 meter naar Keemswerd. En dan die kant daar.
200 meter naar links, een witte boerderij, afgegraven terp, wit huisje, afgegraven terp. Dit was de plaats waar Gruttepier woonde. Als je gaat kijken naar dat Friese platteland en de afstand van dat Friese recht, waar ze in de dorpen zelf beslissingen namen en hun eigen leiders kozen en dergelijke dingen, dat is zeer uniek. En dat was een onderdeel van wat ze noemen de Friese privileges, dus die vrijheid. Die ze hadden bereikt, dat was nergens anders het geval. En dan begrijp je een stuk meer van dat Friesland van nu. Dat eigenlijk, in Friesland moet je niet proberen iets op te leggen. Dat gaat verkeerd. Als ze hier geen windmolens willen hebben, dan komen er geen windmolens. Maar als ze wel willen, dan komen ze er wel. Nou, hoe gaan we dat doen? En dat is eigenlijk die aard die erin zit. En dat is daarin gegroeid in de loop der tijd. Ja, dat vind ik dus buitengewoon grappig, grappig, dus een beetje een verkeerd woord, maar buitengewoon indrukwekkend, omdat daar zo'n beetje te leren in de loop der tijd. Gruttepier. En dit is wel, grappig genoeg, 29 januari. Ik heb tegen de commissaris van de Koning ook gezegd, pas op, dat is nu 500 jaar geleden, aanstaand januari. En dat is dus best bijzonder, want dat moet je echt vieren. Dat doet er wat aan, want dat is wel belangrijk. Ja, ik bedoel, als je nou een beetje gelooft in Friesland, hier is dus de vrijheidsstrijd, de laatste vrijheidsstrijd begonnen. En 5 jaar later is Gruttepier, was verraden door de Geldersen en is in zijn bed in Sneek gestorven. Je bent heel erg geïnteresseerd in de historie van Friesland, maar ben je ook geïnteresseerd in de toekomst van Friesland? Ja, anders zou ik het ook niet geschreven hebben, om eerlijk te zijn. Ja, natuurlijk ben ik geïnteresseerd, dus het is, daarom zeg ik, wie wortels heeft, heeft toekomst. Je moet weten waar je vandaan komt, dan moet je een beeld op die toekomst hebben. En dan moet je zeggen, jongens, dat geeft wel een speciale verantwoordelijkheid. En als we bijvoorbeeld over die vrijheid praten, geeft een speciale verantwoordelijkheid. Minskip is een prachtig woord. Hoe gaan we het doen? En wat betekent dat voor het provinciaal bestuur, de gemeentebesturen? Wat betekent het voor de maatschappelijke instellingen? Maar wat betekent het voor burgers? Friesland heeft het mooiste dorpswerk van Nederland. Dat kan ook makkelijk, want we hebben de kleinste dorpen van Nederland. Maar dat doen die prachtige dingen. Ik ben hier ooit vrij veel geweest in die dorpen. Reduzum doet schitterend dorpswerk. Hitsem bij mij doet schitterend dorpswerk. Weidum, prachtig dorpswerk. Ja, een hele serie. We gaan naar het dorpshuis van Eens. Nou, dat heeft minder dan 40 inwoners. Heeft een dorpshuis. Weet je hoe ze dat betalen? Dat kan niet met minder dan 40 gewoon. Ze verhuren het zomers als recreatiewoning. Ik vind het geweldig. Maar daar zie je hoe een samenleving zichzelf kan invullen en levend houden. Als ik zie hoe die in Hitsem bij ons, daar ze dat kaatsen organiseren, dat is fenomenaal. Fenomenaal. Kan niet in Holland. En waarom kan dat niet? Wat doen ze anders? Nou, als ze hier wat willen, dan leen je het van een ander. En bij Hitsem wijzen we 250 inwoners, werden 80, 90 vrijwilligers worden aangewezen. Jij doet dat, dat doen we allemaal mee. Prachtig. Nou, dat is een invulling. Maar dat is wel de invulling, hoe kan ik dat modern houden? Dat het ook in de toekomst gaat. Dat Minskip niet een woord uit het verleden is, maar iets wat inhoud krijgt in de toekomst. En dan wordt het leuk. Dan wordt het spannend. En dat is wel een enorme uitdaging. En dat zit verkapt zou dat er hierin moeten zitten in zo'n boek. Het moet er eigenlijk de voorzet, dat je erover denkt, als je wilt. Je hoeft er niet over te denken, je moet het boek zelf lezen. Maar als je erover denkt, zou dat erin moeten zitten. Ja, zijn we er? Ja. Mooi. Even cheese. Het dorp in. Hoi. Ja, het dorp in. En ben je nieuwsgierig geworden? Het boek Het Koningsvaandel is te vinden in de boekhandel en ook te bestellen via internet. In juni binnen de Special Olympics in Friesland. Een soort van Olympische spelen voor sporters met een verstandelijke beheiding. In de ongeveer Dernuita volgen wij verschillende deelnemers. Jeffrey van Uffelen is een jonge voetballer en speler van het G-team van de Heerenveense Boys. Voor de Special Olympics moet er nog wel wat gebeuren. Liek als trainen, maar ook Yildgari. Jeffrey krijgt je bij de help van Foppe de Haan en van zijn zuske Cindy die het op squallen een actie op touw zetten heeft. Maar voordat het Safir is, moet Foppe eerst aan het werk, maar Jeffrey vakken vullen bij de Jumbo op het Heerenveen. Oh ja, de drop. Ik loop alleen met u mee. Het is een gouden jongen. Hij heeft het hart op de tong. En hij zorgt er altijd voor dat hij zijn werk afmaakt. Hij is altijd perfect bezig. Het is een hele goede kracht voor onze Jumbo, ja. Oké, alsjeblieft. Dankjewel. Goedemorgen.
Goedemorgen. Jo, ben informatie. Ik ben informatie. Ik kom van Jeffrey. Weet je wat Jeffrey is? Jeffrey stiet in de winkel. Oké. Je leert met mensen omgaan, bijvoorbeeld met u of goedemiddag of goedemorgen. Je leert met heel andere dingen om te gaan. Dus heel wat oorzaken op squallen. Ja. Of in een fabriek achter de lopende band. Bij het stadion leer ik ook wel goede dingen. Ja. Oh ja, dat wist ik Ja, nog. daar werk ik hè? nog. Ja, dat is wel een actief man. Ja, ik ben overal en nergens al, noemen ze dat. En, ja, ik heb het altijd wel druk. Hey, even jongen. Hoi, Foppe. Ben je het werk? Ja. Goedemorgen. Goedemorgen, Foppe. Nou, dan mag je het werk onderbreken, jongen. Ja, ja. Dan maak je geld ophellen, hè? Ja, ik moet wel even afmaken. Afmaken? Ja, we moeten wel even klaar, hè? Oh, dan zal ik je even helpen dan. Ja, is goed. Wat moet er gebeuren? Nou, Want dat is zo beter eigenlijk. Eerst de oude datum eruit. Oude datum eruit. Oude datum eruit en de nieuwe er weer in. Maar die naaien moet erachter. Ja. Oh ja, nou snap ik het. Ja. I need somebody help, not just anybody help. You know I need someone. Wat zei de baas het voor me? Voelde het goed? Ja, vond het zo goed. Ja, oké. Oh, dit is een ander. Ja. Die moet helemaal naar achteren dan? Dit is een ander. Nee, je moet... Jongen, je bent volle flinker dan ik ben. Tredje. Zo. Nou, klaar. Hebben we goed in? Ja, we zitten er netjes uit. Ja. Het comité van ontvangst. Jeffrey. Begin ik bij die. Hoi, Foppe. Hoi. Hoi. Er moet dus eigenlijk geld komen voor Jeffrey zijn team. Ja. Er moeten sportartsen komen en trainingsjet. En daar hebben ze ons voor gevraagd om dat te gaan regelen. En je kan je misschien ook wel voorstellen dat die 2000 sporters die moeten begeleid worden. Die hebben veel meer begeleiding nodig dan normaal. Dat is een enorme organisatie en dat kost ook een hele hoop geld. Dus ja, als het weet, hè, en het bekend is, als ik mijn filmpje uitdraai, dan zal je de beurs al in de hand bij wijze van spreken. Maar ja, dat filmpje draai je net elke dag op elk moment uit. Hè. Dus je moet eigenlijk altijd je verhaal vertellen en stimuleren en activeren en uitlezen waar het voor is. En dan denk je, oh ja, verrek, dat is eigenlijk hartstikke goed. Nou, en dan komt het wel los, maar je moet er wel heel actief van worden. Dat is gewoon zo. Ik zit nu echt in een team waar ik echt heel leuk heb bij Heerenveense Boys. Allemaal leuke jongens, allemaal ouwe en zo. Maar het is echt leuk om te voetballen. Dag Cindy. Hoi. Hoe is het met jou? Goed. Heel leuk dat Jeffrey samen met je zus dat betocht had en dat de squallen erachter stiert. Nou ja, dan blijf je ik wil een beetje met de voort in de maatschappij. Hè? En dat vind ik wel mooi. Ik ben Björn en ik denk als ik wel een sponsorstop kan organiseren. Ik ben Gustana en ik ben Cindy. En wij gaan dingen maken met techniek en dat is ons idee. Ik ben Wesley. En ik ben Arno. En wij willen voetballen voor geld. Ik ben Sascha. Ik ben Irene. En wij willen langs de deur van geld. Ik ben Brett. Ik ben Cengiz en wij hebben het idee nou misschien een toernooi te organiseren. En misschien langs scholen te gaan of ze willen meedoen. En al die acties die moeten dan natuurlijk minimaal €750 opbrengen. Wat vies dat hij in dat voetbalteam en naar de Special Olympics gaat? Ja, ik ben heel trots op hem. Ja? Ja. En dan op die zus? Ja, ook. Heel erg trots op haar. Dat ze dit doet met de hele school. Ik heb gehoord dat we shirtjes met nummers krijgen, want dat moet dan, daar moeten nummers erop. En welk nummer komt er op het shirt van Jeffrey? Nou, ik hoop nummer 9. Dat is altijd een mooi nummer. Waar binnen bekende noemen jongens? Van Nistelrooy, Bergkamp vroeger volgens mij. En nou, Klaas-Jan Huttelaar. Dat zijn net de mensen. Hè? Ja. Ja, morgen ben we bij Zieler Jacob van der Meulen en zijn coach Jan Postuma. Ja, het Strijdfestival, de intocht van Sinterklaas of gewoon een lekker concert in de Boetenloft. Het binnen van die activiteiten waarvoor je echt even de stad in gaan. En ik deze zomer wordt er weer een heel soort georganiseerd en voor ons bezoekers is dat vaak vergees. En ja, dat komt omdat de ondernemers dat betalen. In Ljouwert hebben ze ervoor een ondernemersfonds opgerucht dat Keppel is onder OZB. Dat is de eerste van Friesland. En in Zuidwest-Friesland willen ze dat nou ook. Nou, daar zijn we toen hebben aan tafel. Dat doe ik met economie-zaakkundige Klaas van den Berg en de horecaondernemer Bas van den Berg van de Walrus in Snits. Heren, welkom. Ja, ik mag er graag wezen. Lekker maar een pilsje,
muziek om je heen en inderdaad vergees. Ja. Jim hebben we daar jou, je had er zelf advies voor jullie jou, omdat de Kapelin onder de OZB. Hoe werkt dat? Kun je dat uitleggen? Nou ja, de Kapelin onder de OZB, het is eigenlijk gewoon een soort spaarpotje worden. Hè, van hoe krijg je nou yield met elkaar. Dat net alleen nog maar een paar ondernemers betalen, maar dat eigenlijk alle ondernemers mij betalen maar om dit soort festiviteiten mogelijk te maken. Nou, men heeft daar heel de tijd naar zocht en men was inspireren toch een voorbeeld uit Leiden. En Leiden wie eigenlijk de eerste gemeente in Nederland die een ondernemersfonds hier op basis van de OZB. En hoe werkt dat OZB? Iedereen betaalt onreppelijk zaakbelasting, hè, om het maar even op zijn geefries te zetten. Die kent twee categorieën. Die ene is van wijnen en de andere is van netwijnen. En de categorie netwijnen, en daar valt alles onder, weet je net in wijken, bedrijfsgebouwen, squalen, al dat soort dingen. Die hebben, daar is van zei van, nou, doe daar nou eens een lietspercentage bij. En dat lietspercentage wat je erbij doet, wat opbracht wordt door de ondernemers, giet ik weer waarom naar de ondernemers. Oké, en daar komt de potje en daar kun je dus al je leuke dingen van doen. Die pot kun je collectief met elkaar als ondernemers in evenementen ondersteunen, zaken tot stand brengen, dingen op bedrijvigheid tot stand brengen. Nou, in Ljouwert weer de eerste, die is in 2009 insteld. En jaarlijks wordt er een bedrag van ongeveer zo'n €150.000 bij elkaar gebracht. Dat is een flinke hap. En dan kun je onder andere de Sinterklaasintocht organiseren. Ja. Dat zijn mooie dingen. Waarom heb je hem dat nodig voor een Sinterklaasintocht? Kunnen ondernemers dat zelf net al? Nou ja, dat was eigenlijk een van de oorsprongen om tot dit fonds te komen. Wat je ziet, ik in binnensteden, en dat is eigenlijk een tendens die in de maatschappij aanwezig is, dat mensen volle minder lid worden van organisaties. Dus er zijn steeds minder mensen die lid worden van een ondernemersvereniging. Daardoor gaat de contributie naar beneden. En in 2008 werd ik als een speeltje, toen was eigenlijk maar toch een paar mensen naar mij betalen aan de feestverlichting. En ja, en Sinterklaas was erop binnen, helemaal weer een paar mensen die daar wel aan bijdroegen. Maar dan ben ik een hele grote ondernemingen, vaak grote ketens, die er net meer aan mij betalen. Nou, toch deze OZB-variant wordt eigenlijk iedereen online en moet iedereen een deel daarvan betalen. Ja, we zullen het aansnoeren, want er ben ik mensen bij die vinden dat net aardig. Want ik bedoel, die zijn als kwalen, ziekenhuizen. Ja. Nou ja, misschien een architect die het helemaal er niet aan had dat het hele stad vol zit. Ja. Daarom scroll ik even naar jouw collega aan de andere kant, Bas Hollenberg van de Walrus. Je wilde dat in Snits, heem dat al, zo'n ondernemersfonds, maar dan moet het echt grut. Gemeentebreed, hè? In de binnenstad van Snits hebben we een BIS. Dat is een soort, een andere variant op een ondernemersfonds. En de BIS zit vijf van een paar begrippen. Dan moest het met zo'n schoon, heel en veilig zijn. Dus dat hebben we dan van waan. En mijn ondernemersfonds is wat vrijer in de besteding. En dat wie in de gemeente Snits, wie dat al zei, in de binnenstad en in Balzat in de binnenstad, hij zat en op het in de Zuidrain. Alleen nog binnen 4 gemeentes inworden. En we willen graag in een ondernemersfonds staan voor die hele gemeente. Ja. Dat zou mooi wezen. Maar er gebeurt toch al van alles in Snits? Ik bedoel, je hebt een Snitsweek. Nou, neem er nog eens wat op of houdt het dan mee op? Lekker sneek, swinging sneek. Ja. We hebben de culinaire Elfstedentocht. We hebben jazz en blues. Er is van alles te beleven. Maar het gaat verder. Door bij de inleiding zoals om een biertje drinken naar een festival. Maar het is volle verder die Snits. Het is puur voor het centrum. Dus echt voor dat leuk is om dat te wijzen. En het is goed voor de werkgelegenheid. We hebben alle BM'kes in de ledverlichting zetten in de wintermaanden. We hebben blombakken in de hele stad ophouden. Door het schemaatje van de stad naar de evenementen door we bijvoorbeeld uit Sinterklaas in tocht, zulke dingen kisten, maar dan is er een heleboel dingen, maar het is volle breder als bijvoorbeeld een festival of zo. Nou ben ik boer en ik woon hier in Heeg. En ik heb dus een huis, ik heb net een huis, want het is een bedrijfsgebouw, en ik moet extra betalen vanwege die OZB. Nou, de loeren ben daar al van bekend in, die balen er verschrikkelijk van. Begrijp je dat? Ja, nou, begrijp je dat? Ik bedoel, de boeren balen ervan. Als je shirtje bijvoorbeeld in Ljouwert is, de LTO hebben het hield gewoon van het vader-paard verhaal. Maar even naar die persoon die er eigenlijk helemaal niks met te schaffen heeft, dat het nog druk is in Snits. Nou, maar die het net op Snits. Die had het gemeente breed is. Of in Heeg. In Heeg net komt omdat Heeg het je eigenlijk een passie. Was heel mooi ding met wankist. En was juist daar ben ik congres naar en die zie het nou die de boeren hebben. Dat is juist dat heel veel lobbywerk gebeurt voor bijvoorbeeld een stukje infrastructuur. Er zijn boeren die willen boerencampings staan. Dat ken ik gewoon hartstikke goed. Die maar hoe hel is dat die boerenhoer die het zei van ja, maar ik vind het eigenlijk schande om toch
Toch te zeggen, nou oké, ik omarm het en ik ken hem misschien meer vader. Dit onderzoek rent nou in Zuidwest-Friesland. Dus juist nou dat ik vind de commissie hier het vaarronderzoek is dingen, we gaan nog verder in onderzoek. Maar de boeren in gesprek binnen en die ben gewoon positief kritisch. Dus dan moest ik gewoon positief kritisch. Ja, positief kritisch. Absoluut niet dat ze zeggen van nou, we willen het absoluut net. Er zitten direct tussen, maar als juist in gesprek, we zijn in gesprek en dat gaat hartstikke goed en ik vind het zoeken dat we daaruit komen. Ja, want hoe komt dat in jou? Nou, maar ze realiseren dat de boerenstal natuurlijk altijd heel goed georganiseerd werden. Binnen de LTO, standorganisaties. Hier zijn zich al heel sterk gegroepeerd en winnen zich al 4 jaar een lidmaatschap mij betalen aan alle activiteiten. Dus ja, zij zeggen van wij zoeken net het directe resultaat om daar nou een mooi te doen. Maar als ik dus naar Zuidwest-Friesland, het hele gebied, het voordeel van als je het in een etalage zetten. Dus het zijn wel maar ondernemers. Ja. En je moet er ziek je naar mogelijkheden waarbij je dus bijvoorbeeld de boeren op dat punt te meer te komen kunnen. Ja. Nou, als dan zelfs naar een voorbeeld in Ljouwert. Daar hadden de boeren bijvoorbeeld mij betalen om het eten- en weethuis. Nou, het eten- en weethuis wie van Lietse ben, om in de kunde te komen, maar alles wat maar voedsel te maken heeft. Wie dit in het Natuurmuseum? Dat wie in het Natuurmuseum. Nou, daar hebben boeren ik belang bij dat jeugd al op een betiede leeftijd daar maar in contact komen. Nou, Bas had het al even om. Vaderpaard, de Hieste-keuring werd een cultureel evenement van maken is. Daar hadden de boeren hun yield ik om bijdragen. Dus er zijn wel mogelijkheden om bij te dragen, maar ik zie je wel een. En het Glazen Hoes? Het Glazen Hoes. Geweldig succes. Ongeveer €60.000 is vanuit de ondernemers bij Jong om dit evenement mogelijk te maken. Ja. Nou, we zorgen de beeld van het ziet er grootvol. Ja. Maar wat heb ik weet niet dan net in Snits of in Ljouwert, maar wat heb ik er nou, stel je voor ik ben in Snits of in Zuidwest-Friesland, wat heb ik er rond dat dit ontsteert? Nou, wat je er aan hebt, ik bedoel, het is een stukje leefbaar wat omheen gaat, maar totdat we de dingen. Neem maar een concreet voorbeeld van wat er gebeurt. Waarom ik dan de stad in ga? Burgerlegen niet. Bijvoorbeeld ik. Die mensen die het nog tussen zitten. Als we net dingen organiseren, als er hier Sinterklaas in toch maar is, als we net bijvoorbeeld, we hingen nou AID's op in de stad, maar dat ken ik in Watzaan of in Heeg of in Staren, wat het maar is. Dat zijn dingen die tegenwichtig binnen. Toeristische sector die zichzelf emotioneel alleen promoten lukt, maar die jaren keer dat wordt wel. En dat betekent ik weer burgerlegen niet. Dat betekent ik weer dat het gezellig. Je wil ik in een stad weet wat te beleven is. Als je in een stad weet wat zo saai is, wat is, daar is niks om. Dus je wil ik ergens wennen wat het leuk is, wat leuk leven is en wat ik werk is. En is er nog een plan voor de toekomst? Zit er iets in die hollen van de man van de Walrus die altijd een heel soort ideeën heeft? Nee, er zitten raadvolle ideeën. Nee, maar voor de beeldvorming, het fonds in Snits zet nou in de binnenstad €60.000 te besteden. Nou, naar de hele gemeente hier heeft een fonds van 1,2 miljoen, dus we hinnen kennen. Je altijd een fonds van zo'n hele ton. Dan kiest ik hier een ondernemer die daarop zit. Die dan eerlijk uitzutteld werd. Die uitzuttelt, maar die het werk is. Wij doen dan als ondernemers alle jaar erbij. En we zitten heel vaak te vergaderen in Marken, maar de gemeente en tussenin in Ljouwert daar zit Ali de Jonge op, die is fondsmanager en die wordt ervan betalen. En die doet heel veel werk daar en dat smiet ik heel veel op. En dat doen wij in Zuidwest-Friesland. En dan wordt er meer reuring, komen de mensen, ja, dan moet je hem weer het Knokken-layout en Zuidwest-Friesland. Even, jouw punt wie dus, je matte uiteindelijk als stad weet dan ik weet je maatje verdwan maar een ondernemersfonds. Dan kom je terug hier. Is dat het is een vorm van gedwongen solidariteit. Zo mag het eigenlijk begin. Als je al hier in je kwartje op tafel is, maar dan is maar vaak net besteed om grote dingen om te pakken. Zo had maar Glazen Hoes, wat nou we zitten toch maar even die Sinterklaas in tocht even rondpakken. Hè? Wat ik bedoel, dat is wel een mooi voorbeeld. De Sinterklaas in tocht kost hier €30.000. Ja, wie brengt dat op? De gemeente had er vroeger wel eens wat aan doen. Maar dus is ik van ja, de ondernemers met hun verantwoordelijkheid direct vernemen. Nou, die dragen daar ongeveer €20.000 om bij. Daardoor komt dat evenement elke keer kan het herhalen weer. En het zijn voordeel voor al die band die ervan genieten, al die mensen die ervan genieten. Maar individueel gaan die ondernemers dat al net dwaan kennen. En nood je een gedwongen vorm van solidariteit, kun je wat makkelijker ziet je naar de kansen. Oké, heren, tegen dank. Laten we hopen dat het al van de groen komt bij hem. Ja, vaarondernemers en trouwondernemers. Dat is gewoon heel belangrijk. Mooi. Graag gedaan. Ja, dit wie bient voor Joet. Morgen hebben we het over een oud bijzonder project voor basiskwam. Dat heet babywatching. Als je net wacht je kennen, nou je mag toch wachten, want het is morgen pas. Maar dan mag je zeker zien morgen. Nog een keer verder.